Wat beteken alleen wees vir jou? Alleen wees vir my beteken my bro stryd, krag, afhankelijk wees van jezelf en niet van dit wat buiten is. 2009, onverzeker hoe mezelf nog steeds rip ik verleven. Niet voor een leven, akkoord man, met 2 benen wat ik vandaag op staan met vandaag stenen. Ik is zo liever rip dat ik Cupid zo pijl en boog afvat. Hij met dromen met mijn pijl en oog aanvat, aanstap, aangaan. Ik was dankbaar wanneer ik dan nog asem. Voor nog een dag, waar je zal zien en kijk. Zoals die view van je ijzing op een wedding kijk. Mond vol, kan niet stop, zoals een kar vol bricks. Jouw vibe gaan je onderscheid tussen die real en die fake. Ja, je schijf is gewoon de grond, ja, real estate. Hoor de provincies zo niks van state to state. Ik die wolf, mijn state of mind, die is no heavyweight. Wonder. Nee. Dedication in support kan de pure laat weg. Alles komt van binnen. Om alleen te wees beteken om jezelf te wees.